In een ziekenhuis of bij de huisarts verdient een apothekersassistent veel meer dan in een apotheek. En dat is oneerlijk, vinden ze. Dat is zeker gek. En dat is ook mede de reden waarom dat wij toch eens aan de bel hebben getrokken van er moet nu toch eens echt wat gaan gebeuren. En dus werd er gedemonstreerd vandaag. En verder. Huisartsenopleiding in Zeeland stopt. En wat is het verhaal van deze kapstok? Goedenavond. Het is voor het eerst in de geschiedenis dat er zoveel apotheken in Zeeland tegelijkertijd dicht zijn. Apotheekmedewerkers uit Zeeland en de rest van het land voerden vandaag actie in Den Haag om tot een betere CAO en arbeidsvoorwaarden te komen. Een dichte deur, dat zien patiënten als ze vandaag hun medicijnen willen ophalen bij de apotheek van het Medisch Centrum in Goes. De apotheek doet mee aan de landelijke staking, net als 22 anderen in de provincie. Alleen voor spoedzorg gaat de deur nog open. Nou ja, iedereen heeft recht op een goed salaris. Dat wil ik zelf ook. Dus als staken dan helpt, dan moet dat maar. Ja, dat vind ik eigenlijk wel heel erg vervelend. Want ik heb toevallig oude medicijnen bij, die wil ik inleveren. Dus het is nieuw voor mij vandaag. Maar er zal allicht een hele goede reden zijn dat men staakt. Want zo'n medische organisatie, dat gaat niet zomaar staken natuurlijk. De maat is vol, de beloning moet beter, zeggen ze. De medewerkers eisen een loonsverhoging van minimaal 6% met terugwerkende kracht vanaf 1 juli. En een minimumuurloon van €16. Daarnaast willen de bonden dat alle gewerkte uren worden uitbetaald, inclusief de tijd die nodig is voor voorbereidingen voordat de apotheek opengaat. Marieke Kerklaan is hier, onze zorgverslaggever. Marieke, er wordt natuurlijk niet zomaar voor zo'n stevige maatregel gekozen. Waarom doen ze het dan nu toch? Ja, het gaat ze dus om een beter salaris en eigenlijk ook om meer waardering. Want zeggen ze, ja, ons werk is er de laatste jaren moeilijker geworden. Door bijvoorbeeld medicijntekorten moeten ze langer op zoek naar vervangende medicijnen. En ze zeggen, ja, er mag best wel eens een keer iets tegenover staan. Wat meer salaris, wat meer waardering. En dat is ook eigenlijk de reactie die we eerder ophaalden in de Singel in Vlissingen, een apotheek daar. Wij schuiven niet alleen maar doosjes. Er komt nog veel meer bij kijken. Wij geven informatie aan de patiënt, wat op zich een heel belangrijk punt is. Maar daar krijgen we dus niet altijd tijd voor, omdat we zoveel bezig zijn met al die administratieve dingen. Als uitzoeken van is het wel leverbaar, is het niet leverbaar, waar kunnen we eraan komen, moeten we een arts gaan bellen. En in dat opzicht is het wat uitgebreider geworden en lastiger. En dan is het gek dat apothekersassistenten in een ziekenhuis of bij een apotheekhoudend huisarts, waar andere cao's gelden, honderden euro's meer verdienen per maand. Dat is zeker gek. En dat is ook mede de reden waarom dat wij toch eens aan de bel hebben getrokken van er moet nu toch eens echt wat gaan gebeuren. Kijk, we hebben heel lang over ons heen laten lopen, laat ik het zo maar even noemen. En nu willen we toch een statement maken. En ja, ik had alleen niet gehoopt dat het zover zou komen dat we moeten gaan staken. Maar ja, het is toch zo. En ook haar werkgever steunt de staking. Dat klinkt misschien heel raar, maar dat is wel de situatie waar we in zitten. Want u wil eigenlijk uw personeel meer gaan betalen? Dat klopt. We vinden dat ze recht hebben op een hogere vergoeding. Ja, Marieke, ze worden dus gesteund door hun werkgever. Maar waarom betaalt hij dan zelf niet meer? Ja, je zou zeggen dat is het makkelijkste, hè? Maar de apotheker, ja, die verwijst weer door naar de zorgverzekeraar die apotheker extra geld moet geven om die medewerkers te kunnen betalen. Nou ja, en hoeveel de zorgverzekeraar mag uitkeren, dat ligt weer bij de minister. Dus vandaar ook dat die actie vandaag in Den Haag was, vlakbij het ministerie van Zorg. Ja, zij zou dan dus eigenlijk de portemonnee moeten trekken. Gaat ze dat ook doen? Ja, dat is een beetje de vraag. Want ze was vandaag niet op het Malieveld bij die actie. Toen is er ook nog een mars geweest van de apotheekmedewerkers naar haar ministerie. Ook daar was ze niet. Ze zat blijkbaar in het katshuis. Dus vanaf het ministerie vandaag geen reactie. Dus dat is afwachten wat eruit gaat komen. Marieke, dankjewel. In het Schelde-Rijnkanaal is vanmiddag een lichaam gevonden tijdens een zoekactie naar een drenkeling. Sinds gisteravond werd er gezocht door hulpdiensten naar een drenkeling, na een melding dat een persoon te water zou zijn geraakt bij de Tolense brug. Met behulp van duikteams en een reddingsboot werd gezocht. De politie vermoedt dat het lichaam van de vermiste persoon het lichaam is dat gevonden is. Terneuzen is de minst aantrekkelijke gemeente om in Zeeland te wonen. In een landelijke lijst met 342 gemeenten staat Terneuzen bijna helemaal onderaan. In de ranglijst wordt onder meer gekeken naar veiligheid, het voorzieningenniveau en ook de bereikbaarheid.
Tolen scoort van Zeeland het beste. Volgens commissaris van de Koning Hugo de Jonge valt er niet veel hinder te verwachten van de aangekondigde grenscontroles. Dat zou blijken uit een brief die ze uit Den Haag hebben gekregen. De controles zullen alleen maar steekproefsgewijs plaatsvinden en er komen geen vaste controleposten. De provincie laat weten blij te zijn dat de controles niet voor veel hinder zullen zorgen. Het was een van de paradepaardjes van het compensatiepakket voor het niet doorgaan van de marinierskazerne, een Zeeuwse huisartsenopleiding. Maar na 2 jaar gaat de stekker er alweer uit. Studenten die de Master Physician Assistant willen volgen, moeten vanaf dit schooljaar toch gewoon weer helemaal naar Nijmegen. Mensen met de opleiding Physician Assistant ondersteunen de huisarts, maar kunnen ook taken overnemen. Op die manier zou de druk op de Zeeuwse huisartsen minder moeten worden. Maar door geldgebrek en te weinig studenten komt er nu een einde aan de opleiding in Vlissingen. De helft van de studenten zei van, ik reis liever het aantal uren om hier goede werkgroepen te hebben, dan dat ik dat niet doe en in Zeeland moet doen. En de andere helft die was daar niet per se tegenstander voor, maar die was daar een beetje ambivalent in. De HZ ziet toch graag de studie terugkomen naar Vlissingen. Wat we nodig hebben is eigenlijk toch wel een fonds waardoor we de verkenning die we nu gedaan hebben uit kunnen bouwen. Maar wat we vooral nodig hebben is niet alleen geld, maar is ook dat partijen mee gaan doen. Partijen uit het ziekenhuis, partijen uit de verloskundewereld, partijen uit de psychiatrie. Die markt zien in het werken met physician assistants. Dan kan je die opleiding ook in Zeeland plaats laten vinden. De studenten die al aan de opleiding zijn begonnen, kunnen die gewoon in Vlissingen afmaken. De tv-toren in Goes krijgt nieuwe verlichting. Het benodigde geld is nog niet binnen, maar de stichting die erover gaat koopt het nieuwe systeem toch maar alvast. En daardoor is het straks veel makkelijker om de kleuren van de verlichting aan te passen. Nu nog moeten er tientallen TL-buizen met de hand worden vervangen in versleten armaturen en dat zorgt vaak voor storingen. En Veilinghuis De Jager is op zoek naar de geschiedenis van deze bijzondere kapstok uit de jaren 20. Naar een ontwerp van Jan Toorop. Deze week is de kapstok voor iedereen te zien. Ik verwacht dat er veel belangstelling voor is, want dit is daadwerkelijk een pièce uniek. Er is er maar 1 van. We hopen dat er iemand komt die kan vertellen wat er de eerste 50 jaar met deze kapstok is gebeurd. Waar die heeft gestaan, wie de opdracht heeft gegeven om hem te maken. En dan dinsdag 19 november, dan komt hij onder de hamer. Wat maakt deze kapstok typisch Zeeuws? Nou, dat die is gemaakt naar ontwerp van Jan Toorop. Dat de Zeeuwse vlag op de hoekstukken erin is gestoken, maar hoofdzakelijk de boerin. De Zuid-Bevelandse boerin met de kenmerkende spiegels of stikken, met de bolspelden en de kanten muts. En onder andere dit gezicht vanaf de dijk op Zoutelanden. Ja, Zeeuwser dan dit kun je het niet krijgen. En dan naar Vlissingen. Het Keizersbolwerk aan de boulevard heeft dringend groot onderhoud nodig. De wind en het zeewater vreten aan de stenen en de voegen. En daardoor ziet het bouwwerk er niet meer goed uit. Waterschap Scheldestromen, de eigenaar van het bolwerk, trekt 1,3 miljoen euro uit om de boel weer op orde te krijgen. We lopen hier bovenop het Keizersbolwerk. Hier gaan we een aantal zaken herstellen. Waaronder hier die natuurstenen dekzerken die beschadigd zijn. Er zijn hoeken van afgesprongen, die bevatten scheuren. Daarnaast gaan we voegwerk lokaal herstellen. En gaan we ook de hekwerken die volledig verroest zijn, gaan we ontroesten en opnieuw in de verf zetten. Het Keizersbolwerk in Vlissingen, vernoemd naar Karel V, bewaakt al sinds 1548 de monding van de Westerschelde. Oogvangers zijn de markante vuurtoren en het standbeeld van Michiel de Ruiter, al dan niet bedekt met meeuwendrek. In 2010 werd het bolwerk al een keer grondig gerestaureerd. Volgend jaar start een opknapbeurt. Op deze locatie gaan we het stukwerk herstellen. Dat bevat allerlei scheuren, er zijn stukken van afgesprongen, dus dat gaan we opknappen. Hier zie je een mooi voorbeeld van het voegwerk wat uitgesleten is. Dat valt echt helemaal terug. Gaan we ook dit soort plekken gaan we helemaal opknappen. Alle kozijnen, deuren die van staal zijn, gaan we ontroesten en gaan we voorzien van een nieuwe verflaag. En ook de graffiti zeg maar, die hier en daar op de muren aanwezig is, zullen we gaan verwijderen. Voor de projectleider een mooi karwei. Dat is een hele leuke klus, ook een bijzondere klus. Zeker gezien de locatie, hè? Hier gelijk aan de Westerschelde. En daarnaast is het heel leuk om aan een monument te werken wat bijna 500 jaar oud is.
Hier staan we op het punt waar de muur eigenlijk het meest wordt belast. En dan zie je ook dat er scheuren in de muur ontstaan zijn in de loop der jaren. Ook weer het voegwerk is uitgesleten en stenen zijn weggevallen. Dat zijn ook allemaal plekken die we gaan aanpakken nu bij het groot onderhoud. Een mooie klus dus, maar de ligging van het gebouw zorgt wel voor wat uitdagingen. Nou, we moeten sowieso buiten het stormseizoen gaan werken. Wat loopt van 1 oktober tot 1 april. Dus we hebben van 1 april tot 1 oktober eigenlijk om de klus te klaren. Dus die tijd is vrij beperkt. Daarnaast zijn de omstandigheden hier vrij ingewikkeld. Hè? Moeilijk bereikbaar. We zitten hier aan de Westerschelde. Eb en vloed. En dat maakt het een uitdagende klus. Wie verwacht dat volgend jaar alles weer in min of meer originele toestand is teruggebracht, komt bedrogen uit. In tegenstelling tot 2010 is dit geen restauratie, maar onderhoud. We pakken alleen echt aan wat nodig is. Dus wat nog goed is, conserveren we, behouden we. En we pakken echt alleen wat hoognodzakelijk is om de levensduur van het monument eigenlijk weer te verlengen. En hoe lang kan u er dan weer tegenaan? De verwachting is dat we er dan weer 15 jaar tegenaan kunnen. We hadden eerst vrij veel wolken en ook motregen, maar geleidelijk kwam daarna ook wat zon tevoorschijn. Maar het hield allemaal niet over. Morgen dan is het toch weer vaak bewolkt en ook dan later op de dag kans op wat zonnige momenten. Het is overwegend droog en opnieuw 10 of 11 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne dinsdagavond.